is uw naam? Frederik Philipsen. En u werkt als vrijwilliger bij de reparatieclub? Dat klopt. En wat kunnen mensen hier zoal aanbieden? Dat is heel uiteenlopend. Alles wat reparatie nodig heeft, kan aangeboden worden. Ja, dan hangt het een beetje vanaf of er iemand is die daar wegmeet. En dat kan van meubels zijn, kleding, elektrische apparaten, fietsen. Ik vind het een heel mooi initiatief omdat spullen hergebruikt worden die anders waarschijnlijk op de grofvuil zouden belanden en die nu weer gerepareerd worden door technische mensen. Dus een mooi initiatief. Vindt u het leuk om dit te doen? Ja, hartstikke leuk. Ja, want ik ben er ook met het idee ingegaan dat je toch een steentje bijdraagt in het voorkomen dat er te veel weggegooid wordt. En ja, het is heel leuk om ook met mensen in contact te komen, dat sowieso. Dus ja. Er stond een artikel in de PZC dat Sietse Leeflang het idee had om een repaircafé te starten. En dat hij al een aantal mensen bereid had gevonden om daaraan deel te nemen. Hij zocht nog een computerdeskundige en daar heb ik toen op gereageerd. En zodoende ben ik erbij gekomen. Als mensen iets hebben wat kapot is en wat ze aan willen bieden, waar moeten ze dan op letten? Nou, vooral eigenlijk, ze moeten goed kunnen omschrijven wat de klacht is. Zodat we ook een beetje een richting hebben waar we naar moeten zoeken. En dan hangt het ook een beetje af van het apparaat, of het bijvoorbeeld als het een stofzuiger is, of die een beetje redelijk schoon wordt aangeleverd. En, het is altijd lastig als we eerst een heleboel schoon moeten maken voordat we eigenlijk kunnen kijken wat er met het apparaat aan de hand is. We zijn nu 3 jaar bezig en het is, vind ik, een prima tijdsbesteding. En je helpt op deze manier toch dingen te voorkomen dat dingen te snel naar de Milieustraat gaan.